Het zal even afkicken worden. In België werd ze behandeld als een ware ster. Weer terug in haar woonplaats Zuid-Schermer is dat natuurlijk even anders. Het is wel een beetje gek, ja. Ja, die aandacht, dat is wel iets waar ik aan zou kunnen wennen. Ja, zeker. Dat is gewoon hartstikke leuk om te doen. Iedereen is zo enthousiast en vrolijk. En dan om handtekeningen vragen en op de foto. Ja, dat is eigenlijk gewoon heel leuk om te doen. Als kind was ik echt wel een super fan van Kathleen. Ik heb echt heel veel cd's van ze en ik heb ook een broodje van Kathleen nog. Maar dat zit er dus even niet in. Geen roze jurkjes en geen tassen, broodrommeltjes of drinkbekers met Suzanne's hoofd erop. Een enorme teleurstelling. Ja, nou misschien dat ik toch maar wel wat broodrommeltjes ga maken met mijn hoofd erop. Nee. Het is niet zo dat ik nu fan af ben, dus ik zal altijd wel een beetje fan blijven, ja. Voorlopig even iets minder glitter en glamour, maar optreden in de kroeg van haar vader en met haar rockband Cold Turkey. Oh ja, lele, ik voel me plots weer zo, oh ja, lele. En dan regelen wij toch nog dat eigen broodrommeltje. Echt ook gewoon? Yes. Cool. Nou ja, zie je. Die hoef ik dus niet meer zelf te maken. Wat leuk, dankjewel. Oh ja, oh ja. Is dat goed, toch? Ja.